Goedenavond, dames en heren. Dit is een uitzending van de Partij van de Arbeid. Wij wensen de arbeid die begonnen is te kunnen voortzetten en in vooruitstrevende zin te kunnen uitbreiden, gedreven door de gedachte, door samenwerking sterk. Maar het gaat lang niet goed genoeg met de mensen waar het om gaat. Waar minder te verdelen valt, zal dat weinige ook rechtvaardiger verdeeld moeten worden. Het is geen tijd van stilzitten met de armen over elkaar. Dit gaat over de toekomst van ons land. Ons land, het land dat toebehoort aan iedereen die er wat van wil maken. Wordt het ieder voor zich of doen we het samen? Dat is de keuze voor Nederland. Om bouwvakkers, om leraren, verpleegkundigen. Kijk, zij vormen de ruggengraat van Nederland. Iedereen telt mee. Maar eens moet het besluit toch vallen en zal het progressiever zijn. Maar altijd zal men vuisten ballen. Wij zijn de erfgenamen van de sociaaldemocratie. Wij stonden weer op, we smeden nieuwe plannen, want bij de Partij van de Arbeid, daar brandt altijd licht. En er is naar gestreefd de zwaarste lasten te doen dragen door de sterkste schouders.